Wanneer de naam Wim Sonneveld valt, denken veel Nederlanders onmiddellijk aan warme theaterlichten, een elegante verzichting en een stem die zowel vrolijkheid als diepe melancholie kon opruimen. Hij behoorde tot de grootste artiesten die Nederland ooit heeft gekend. Met een blik, een zorgvuldig gekkezen stilte of een subtiele verandering in zijn stem kon hij een volle zaal laten lachen. Enkele minuten later kon diezelfde zaal mooi stil zitten, geraakt dokter een leid over verloren tijden, verdwenen straten of mensen die nooit meer terug zouden komen. Toch stond achter deze bewonderde artiest een geweldige man wiens leven al vroeg werd getekend doorverdreerd. Wim Sonneveld werd op 28 juni 1917 geboren in Utrecht. Hij groeide op in een groot katholiek gezin dat liefde van een kruidenierzak. Het dagelijkse bestaan draaide om hard werken, discipline en verantwoordelijkheid. In een gezin met veel kinderen was niet altijd tijd om uitgebreid stil te staan bij gemoties. Iedereen moest bedragen en leren omgaan met de uitdagingen van het leven. Voor de jonge Wim leek zich een moeder aanvankelijk het warme middelpunt van deze drukke wereld te zien. Die village basis verdween abrupt toen zijn moeder in 1922 overleed. Wim was toen slechts 5 jaar oud. Een kind van die leeftijd begreep de definitieve betekenis van de dood nog nauwelijks, maar er voelde onmiddellijk dat er iets onherstelbaars is verdwenen. De vertrouwde stem, de moederlijke aandacht en het gevoel van bescherming waren plotseling weg. Zijn ouder zus Katrien, die zelf nog maar 14 jaar was, moest een groot deel van de zorg voor haar jongere broers en zussen overnemen. Voor Wim betekende dit dat hij al vroeg leerde omgaan met gemis. Het verdriet werd niet iedere dag uitgesproken, maar bleef als in stille aanwezigheid in het gezin hangen. Juist in die jaren ontwikkelde hij waarschijnlijk het vermogen om emoties scherpe aan te voelen. Hij observeerde mensen, luisterde naar hun manier van spreken en merkte hoe een grap zelfs op moeilijke momenten verlichting kon brengen. Humor werd voor hem meer dan vermak. Het werd een vorm van bescherming. Op school viel hij op door zijn talent om klasgenoten en leraren na te doen. Hij kon stemmen imiteren, typische bewegingen overnemen in alledaagse situaties omvormen tot kleine voorstellingen. Zijn omgeving ontdekte al snel dat Wim over een bijzondere vorm van charme beschikte. Wanneer hij optrad, leek hij volledig op te gaan in een andere wereld. Het podium bood hem iets wat hij in het gewone leven moeilijker kon vinden: controle over emoties. In het echte leven kon verdriet onverwacht toeslaan, maar op het toneel kon hij zelf bepalen wanneer mensen lachten en wanneer ze ontroerd raakten. Toch lag een carrière in het theater niet voor de hand. Zijn familie verwachtte dat hij in de gelijk beroep zou kiezen en een stabiel bestaan zou opbouwen. Na zijn opleiding aan een handelsschool werkte hij enige tijd in verschillende administratieve functies. Hij probeerde zich aan te passen aan het ritme van kantoren, dossiers en zakelijke verplichtingen. Maar het werk gaf hem nauwelijks voldoening. De dagen voelden voorspelbaar en benauwend. In gedachten was hij voortdurend bezig met muziek, teksten en optredens. In 1932 sloot hij zich aan bij het amateurgezelschap Keep Smiling Singers. Daar kreeg hij de kans om zijn talent verder te ontwikkelen. Voor het eerst bevond hij zich regelmatig tussen mensen die dezelfde liefde voor muziek en theater deelden. De repetities, de kostuums en de spanning vlak voor een optreden gaven hem het gevoel dat hij eindelijk op de juiste plaats was terechtgekomen. Een beslissend moment volgde enkele jaren. Later, toen hij in contact kwam met Louis Davids, een van de belangrijkste Nederlandse cabaretiers van die tijd. Vanaf 1936 werkte Sonneveld overdag als zijn secretaris en stond hij avonds zelf op het podium. Voor de jonge artiest was dit een unieke leerschool. Hij zag van dichtbij hoe professionele voorstellingen werden opgebouwd en hoe belangrijk timing, discipline en voorbereiding waren. Louis Davids leerde hem dat een goede artiest nooit volledig op spontaniteit mocht vertrouwen. Achter ieder ogenschijnlijk moeiteloze grap moesten uren werkschuil gaan. Iedere pauze, ieder gebaar en iedere intonatie moest zorgvuldig worden voorbereid. Sonneveld nam deze lessen uiterst serieus. Zijn perfectionisme, dat later een kenmerk van zijn carrière zou worden, begon zich in deze periode steeds sterker te ontwikkelen. Dat perfectionisme had echter ook een donkere kant. Wim was bijzonder gevoelig voor kritiek. Een enkele negatieve opmerking kon hem veel langer bezighouden dan tientallen complimenten. Voor het publiek straalde hij zelfvertrouwen uit, maar achter de schermen twijfelde hij regelmatig aan zichzelf. Was hij werkelijk goed genoeg? Zou het publiek hem blijven waarderen? Had hij het juiste leid gekozen? Hij verlangde naar erkenning, maar kon tegelijkertijd nooit volledig op vertrouwen. Ook zijn persoonlijke leven werd gekenmerkt door voorzichtigheid. In de samenleving waarin Sonneveld volwassen werd, was nauwelijks ruimte om openlijk over homoseksuele relaties te spreken.
Bekende artiesten werden geacht in zorgvuldig en conventioneel openbaar imago te bewaren. Voor iemand die voortdurend door het publiek in de pers wordt gevolgd, kon openheid grote gevolgen hebben voor zijn carrière. Sonneveld deelde belangrijke perioden van zijn leven met mannen, onder wie Hubert Janssen en later Friso Wiegersma. Wiegersma werd niet alleen zijn levenspartner, maar ook een belangrijke artistieke metgezel. Toch kon Sonneveld deze liefde niet op dezelfde vrije manier tonen als veel heteroseksuele collega's. Naar buiten toe moest hij een deel van zichzelf verborgen houden. Deze dubbele werkelijkheid moet zwaar op hem hebben gedrukt. Op het podium werd hij toegejust door duizenden mensen, maar dezelfde samenleving zou mogelijk afwitsen hebben gereageerd wanneer hij volledig open was geweest over zijn privéleven. De glimlach waarmee hij het publiek begroette, was daarom niet alleen onderdeel van zijn charme. Ze vormde ook een zorgvuldig opgebouwd schild. Tijdens de oorlogsjaren begon Sonneveld steeds, duidelijker, zijn eigen artistieke identiteit te ontwikkelen. In 1943 richtte hij zijn eigen cabaretgezelschap op. Hij beperkte zich niet tot optreden, maar hield zich ook bezig met teksten, muziek, decor, kostuums en de algemene sfeer van de voorstelling. Hij wilde dat ieder onderdeel een geheel vormde. Zijn gezelschap werd een belangrijke plaats voor jong talent en groeide uit tot een begrip in de Nederlandse theaterwereld. Het succes kwam echter niet onmiddellijk. Sonneveld moest jarenlang hard werken voordat het grote publiek hem werkelijk als een nationale ster begon te zien. Hij trad op, schreef, regisseerde en verbeteerde voortdurend zijn programma's. Langzaam ontstond een unieke stijl waarin humor en verdriet dicht bij elkaar lagen. Zijn personages waren grappig, maar nooit volledig oppervlakkig. Achter hun overdrijving bleef altijd iets menselijk zichtbaar. Pas rond zijn veertigste groeide Wim Sonneveld uit tot een van de grootste publiekslevelingen van Nederland. Samen met Toon Hermans en Wim Kan werd hij later gerekend tot de beruimde grote drie van het Nederlandse cabaret. Voor de jongen uit Utrecht, die zijn moeder op 5-jarige leeftijd had verloren, leek dit de ultieme overwinning. Maar beroemdheid kon het oude verdriet niet uitwissen. Hoe groter het applaus werd, hoe meer Sonneveld zich bewust leek te worden van de stilte die volgde wanneer het doek was gevallen. De mensen zagen een geestige, elegante en succesvolle entertainer. Slechts weinigen zagen de kwetsbare man die bang was om afgewezen te worden en die zijn hele leven verlangde naar warmte, veiligheid en volledige acceptatie. Zijn jeugdig verlies had hem geleerd dat geluk nooit vanzelfsprekend was. Misschien was dat precies waarom zijn liederen later zoveel mensen zouden raken. Wim Sonneveld wist hoe het wilde wanneer een vertrouwde wereld plotseling verdween. Hij wist dat achter iedere lach verdriet kon schuilgaan en dat herinneringen soms het enige waren wat een mens nog overhield. Zo begon de weg van een van Nederlands grootste artiesten niet met roem, looks of applaus, maar met een licht en een Utrechts gezen, uit die lichte groeide een uitzonderlijk talent. Een man die miljoenen mensen zou laten lachen, terwijl hij diep van binnen altijd de jongen bleef die veel de vrouwig had geleerd wat afscheid beter kende. De jongen die ooit zijn verdriet achter humor had leren verbergen, stond jaren later voor uitverkochte zalen. Het applaus waar Wim Sonneveld zo lang naar had verlangd, werd eindelijk werkelijkheid. Zijn naam verscheen op affiches, zijn stem klonk op de radio en zijn personages werden onderdeel van het dagelijkse leven van duizenden Nederlanders. Toch bracht het succes hem niet de rust waarop hij misschien had gehoopt. Integendeel, hoe groter zijn roem werd, hoe zwaarder de druk op zijn schouders leek te rusten. In de jaren 50 en 60 groeide Sonneveld uit tot een van de meest geliefde artiesten van Nederland. Zijn talent lag niet alleen in het vertellen van grappen. Hij beheerste de kunst van het observeren. Hij zag kleine menselijke eigenaardigheden die hij andere nauwelijks opmerkte en wist die om te vormen tot herkenbare personages. Zijn humor was zelden hard of eenvoudig. Zelfs wanneer hij iemand overdreef of bespotte, bleef er vaak iets zachts en menselijks in zijn optreden aanwezig. Een van zijn beroemdste creaties was Willem Parel, de zelfbenoemde voorzitter van een denkbeeldige vereniging voor driejarige vrienden. Het personage werd enorm populair via de radio. Nederlanders herkenden de overdreven plechtigheid, de volkse trots en de eigenaardige manier van spreken. Voor het publiek was Willem Parel onweerstaanbaar. Voor Sonneveld zelf wordt het succes na verloop van tijd echter ingewikkelder. Hij vreesde dat een typetje zijn hele artistieke identiteit zou gaan overheersen. Mensen riepen om Willem Parel, terwijl Sonneveld juist wilde laten zien dat hij veel meer kon. Hij wilde zingen, acteren en melancholische verhalen vertellen.
Hij wilde niet voor altijd vastzitten in hetzelfde kostuum en dezelfde stem. Maar afstand nemen van een succesvol personage betekende ook een risico. Het publiek kon teleurgesteld raken en producenten wilden vooral voortbouwen op wat al bewezen succesvol was. Deze strijd tussen artistieke vrijheid en commerciële verwachtingen bleef hem zijn hele carrière achtervolgen. Sonneveld wilde geleefd worden, maar niet gevangen raken in het beeld dat anderen van hem hadden gemaakt. Hij verlangde naar vernieuwing, maar was tegelijkertijd bang dat iedere verandering zijn positie kon bedreigen. Achter de schermen bereidde hij daarom alles tot in de kleinste details voor. Repetities waren intensief. Sonneveld luisterde scherp naar iedere noot, bekeek iedere beweging en verbetere teksten totdat ze precies het juiste ritme hadden. Voor medewerkers en collega's kon zijn perfectionisme zwaar zijn. Hij was velisen en soms ongeduldig. Wanneer een scène niet werkte zoals hij wilde, kon hij blijven herhalen totdat iedereen uitgeput was. Toch kwam die strengheid niet uitsluitend voort uit ijdelheid. Ze was ook verbonden met angst. Hij wist dat het publiek genadeloos kon zien. Een grap die de ene avond een storm van glimlach veroorzaakte, kon de volgende avond onverwacht doodvallen. Een leid dat diep ontroerde, kon door een verkeerde intonatie zijn kracht verliezen. Sonneveld wilde het twijfel zo weinig mogelijk ruimte geven. Hij probeerde volledige controle te krijgen over een kunstvorm die juist afhankelijk was van sfeer, timing en de onvoorspelbare reactie van mensen. Op het podium liep hij ontspannen. Hij kon in stilte laten vallen alsof die spontaan ontstonden daarna met één blik de hele zaal laten lachen. Maar achter die ogenschijnlijke lichtheid lagen uren voorbereiding en onzekerheid. Na een voorstelling kon hij complimenten ontvangen van tientallen bezoekers, maar toch vooral blijven denken aan dat in een moment waarop een grap minder sterk had gewerkt. Zijn nationale bekendheid werd nog groter door de musicaal My Fair Lady. Vanaf 1960 speelde hij, professor Higgins, een rol die hem als acteur nieuwe mogelijkheden bood. Hij hoefde niet langer uitsluitend op zichzelf te vertrouwen, maar maakte deel uit van een grote productie met muziek, de koorwisselingen en een vast verhaal. De voorstelling werd een enorm succes en Sonneveld speelde de rol honderden keren. Het publiek zag opnieuw een en der kant van hem. Hij was charmant, scherp en overtuigend. Zijn vertolking van Higgins bevestigde dat hij niet alleen een cabaretier was, maar ook een volwaardig musicalacteur. Toch betekende het langdurig spelen van dezelfde rol opnieuw een zware fysieke en mentale belasting. Iedere avond moest hij dezelfde energie opruimen, dezelfde teksten fris laten klinken en dezelfde emoties geloofwaardig maken. Na My Fair Lady keerde hij terug naar soloprogramma's. Daarin kwam zijn persoonlijke stijl misschien het duidelijkst naar voren. Sonneveld wisselde humoristische conferenties af met gewoolige liederen. Het publiek kwam om te lachen, maar ging vaak naar huis met een brok in de keel. Liederen als Aan de Amsterdamse grachten, Nickel en Nellis en vooral het dorp werden onlosmakelijk met zijn naam verbonden. In deze liederen klonk een verlangen naar een wereld die langzaam verdween. Sonneveld zong over straten die veranderden. Mensen die ouder werden en herinneringen die kostbaarder lekken naarmate de tijd verstreek. Het dorp werd een national symbool van nostalgie. Het lied beschreef geen exacte autobiografische werkelijkheid, maar raakte een gevoel dat vrijwel iedereen herkende. Het verdriet om een plaats uit het verleden die in werkelijkheid niet meer bestaat zoals men haar herinnerde. Nieuwe huizen, moderne wegen en veranderende gewoonten hadden het oude beeld verdrongen. Alleen in het geheugen bleef het dorp intact. Wanneer Sonneveld dit lied zong, klonk zijn stem warm, maar ook breekbaar. Hij bracht geen overdreven drama. Juist zijn terughoudendheid maakte het zo aangrijpend. Het was alsof hij niet alleen zong over een verdwenen dorp, maar ook over zijn eigen jeugd, zijn overleden moeder en alle mensen die hij onderweg had verloren. Zijn persoonlijke ervaringen gaven zijn melancholie geloofwaardigheid. Het publiek hoefde niet precies te weten welke pigeon achter de woorden schuilging. Men wilde dat hij begreep wat verlies betekende. Achter zijn elegante verschijning zat een man die wist dat geluk kwetsbaar was en dat niets voor altijd bleef. Toch kon Sonneveld ook op het hoogtepunt van zijn carrière niet volledig zichzelf zien. Zijn relatie met Friso Wiegersma speelde zich grotendeels buiten de openbaarheid af. Wiegersma was meer dan een partner. Hij was iemand met wie Sonneveld zijn artistieke ideeën, angsten en toekomstplannen deelde. Hij schreef onder het pseudoniem Hugo Verhagen teksten die later beroemd werden en speelde een belangrijke rol in het leven achter de schermen. In een en der tijd hadden zich misschien openlijk samen premières kunnen bezoeken, interviews kunnen geven en als geliefden erkend kunnen worden. Maar in het Nederland van die jaren werd van bekende mannen verwacht dat zich over homoseksuele relaties zwegen.
Sonneveld moest daarom voortdurend in grens bewegen tussen zijn publieke en persoonlijke leven. Dat stilzwijgen creëerde een bijzondere vorm van eenzaamheid. Hij werd door een heel lang gekend, maar slechts door een kleine kring werkelijk gekend. Het publiek wist hoe hij lachte, zong en sprak, maar niet altijd wie naast hem stond wanneer het theater donker werd. Zijn droom maakte hem zichtbaar, terwijl een belangrijk deel van zijn identiteit verborgen moest blijven. Sonneveld vond rust in Frankrijk. Samen met Wiegersma verbleef hij regelmatig in één huis in Rochefort-les-Pins. Daar kon hij afstand nemen van de Nederlandse publiciteit en het voortdurende gevoel dat iedereen iets van hem verwachtte. De rust, de zon en de Franse cultuur spraken hem diep aan. Hij bewonderde het Franse chanson, waarin humor, poëzie en verdriet op natuurlijke wijze met elkaar konden samensmelten. Frankrijk vertegenwoordigde voor hem een mogelijke toekomst. Misschien droomde hij van een leven waarin hij minder vaak hoefde op te treden, meer kon genieten en nieuwe liederen kon ontdekken. Hij had jarenlang alles gegeven aan zijn publiek. Nu begon hij zich af te vragen hoeveel langer hij dit tempo nog kon volhouden. Oude woorden maakten hem onzeker. Sonneveld was bang dat zijn energie zou verminderen en dat mensen hem zouden vergelijken met de jongere versie van zichzelf. Hij wilde niet eindigen als een artiest die bleef optreden terwijl het publiek uit beleefdheid applaudisseerde. De gedachte dat zijn beste jaren achter hem zouden kunnen liggen, beangstigde hem meer dan hij openlijk toegaf. Zijn laatste film, Op de Hollandse Tour, verscheen in 1973. Sonneveld had gehoopt op een sterk en succesvol project, maar de film voldeed niet volledig aan de hoge verwachtingen. De reacties waren gemengd en voor een perfectionist als hij kwam kritiek hard aan. Het betekende echter niet dat hij zich definitief had teruggetrokken. Integendeel, hij bleef plannen maken. Er waren ideeën voor nieuwe optredens en mogelijk een programma rond Frans chanson. Sonneveld bevond zich in een overgangsperiode. Hij stond tussen afscheid en een nieuw begin. Hij wilde rust, maar wilde ook dat hij zonder podium misschien een belangrijk deel van zichzelf zou verliezen. Het applaus was immers niet alleen een teken van succes. Het was jarenlang zijn bevestiging geweest dat hij ertoe deed. Wanneer duizenden mensen lachten of ontroerd luisterden, wilde hij een verbondenheid die hij in zijn jeugd misschien had gemist. Maar zodra de zaal leegliep en de lichten doofden, bleef hij opnieuw alleen met zijn gedachten. Zo betaalde Wim Sonneveld een hoge prijs voor zijn roem. Hij had miljoenen mensen vreugde geschonken, maar kon zijn eigen onzekerheid niet volledig overwinnen. Hij had een zorgvuldig publiek imago opgebouwd, maar moest een wezenlijk deel van zijn privileven beschermen. Hij had bereikt waar hij als jonge misschien nauwelijks van had durven dromen, maar de innerlijke rust bleef kwetsbaar. Niemand kon op dat moment vermijden dat zijn twijfels over de toekomst poëtisch geen betekenis meer zouden hebben. Terwijl Sonneveld nadacht over nieuwe liederen, een rustiger leven en misschien een laatste grote terugkeer naar het theater, begon zijn lichaam signalen af te geven die hij niet langer kon negeren. De man die altijd probeerde ieder detail onder controle te houden, stond plotseling tegenover iets waarop geen repetitie mogelijk was. De man die altijd probeerde ieder detail onder controle te houden, stond plotseling tegenover iets waarop geen repetitie mogelijk was. Terwijl Wim Sonneveld nadacht over nieuwe liederen, een mogelijke terugkeer naar het podium en een rustiger leven in Frankrijk, begon zijn lichaam hem op een harde manier duidelijk te maken dat zijn grenzen waren bereikt. De toekomst die hij nog voorzichtig probeerde vorm te geven, zou binnen enkele weken volledig worden uitgewist. In februari 1974 verbleef Sonneveld opnieuw in Nederland. Hij voerde gesprekken over zijn carrière en onderzocht welke richting hij nog wilde inslaan. Hoewel hij in de jaren daarvoor soms had gesproken over stoppen, was hij niet definitief van plan met het openbare leven te verdwijnen. Het theater bleef hem aantrekken. Er waren ideeën voor een nieuw programma, mogelijk met Frans chansons, muziek die perfect aansluit bij zijn liefde voor poëzie, melancholie en verfrissende humor. Hij leek zich op één kruispunt te bevinden. Aan de ene kant was er het verlangen naar rust. Jaren van optredens, reizen, repetities en voortdurende publieke aandacht hadden hun tolgeest. Aan de andere kant was er de angst voor de stilte die zou ontstaan wanneer hij werkelijk afscheid nam van het podium. Sonneveld had bijna zijn hele volwassen leven in dienst gesteld van zijn publiek. Zonder theater zou hij niet alleen zijn beroep verliezen, maar misschien ook een belangrijk deel van zijn identiteit. Op 20 februari 1974 reed hij over de snelweg toen hij plotseling hevige lichamelijke klachten kreeg. Hij had 2 jonge lifters meegenomen. Tijdens de rit wilde hij dat er iets ernstig mis was. De pijn, de benauwdheid en de plotselinge zwakte konden niet langer worden genegeerd. Sonneveld begreep dat hij waarschijnlijk medische hulp nodig had en vroeg een van de lifters het stuur over te nemen. Het beeld is achteraf bijna onwerkelijk.
Een van de beruimste artiesten van Nederland zat kwetsbaar in zijn eigen auto, afhankelijk van de hulp van mensen die hij kort daarvoor nog niet kende. De man die op het podium altijd precies wist waar hij moest staan, wat hij moest zeggen en hoe hij zijn zeil moest bespelen, had plotseling geen controle meer over zijn eigen lichaam. Hij werd naar het ziekenhuis in Amsterdam gebracht. Daar stelden artsen vast dat hij een hartaanval had gehad. Voor zijn nasten begon een periode van angst en onzekerheid. Een hartinfarct was in die tijd nog moeilijker te behandelen dan tegenwoordig, en niemand kon met zekerheid voorspellen of Sonneveld volledig zou herstellen. De eerste dagen waren zorgwekkend. Zijn lichaam had een zware klap gekregen en absoluut rust. Was noodzakelijk. Voor iemand die gewoon was voortdurend plannen te maken en zich met ieder detail te bemoeien, moet het ziekenhuisbed bijna als een gevangenis hebben gevoeld. Hij kon niet repeteren, niet reizen en niet ontsnappen naar Frankrijk. Hij was gedwongen stil te liggen en te luisteren naar de signalen van een hart dat jarenlang onder druk had gestaan. Toch leek na enige tijd hoop te ontstaan. Zijn toestand stabiliseerde en Sonneveld kon opnieuw gesprekken voeren. Mensen uit zijn omgeving kregen de indruk dat het ergste voorbij was. Ook hij zelf begon voorzichtig vooruit te kijken. Vanuit het ziekenhuis sprak hij met journalist Henk van der Meijden. In dat gesprek kwam geen man naar voren die afscheid nam van het leven. Sonneveld sprak over herstel, plannen en de mogelijkheid om opnieuw aan het werk te gaan. Die hoop maakte wat daarna gebeurde nog aangrijpender. Op vrijdagochtend 8 maart 1974 werd Wim Sonneveld getroffen door een tweede hartinfarct. Ditmaal was de aanval te zwaar. Ondanks de medische hulp overleed hij in het ziekenhuis. Hij was slechts 56 jaar oud. Het nieuws verspreidde zich razendsnel door Nederland. Radio-uitzendingen werden onderbroken en kranten brachten het bericht prominent. Voor veel mensen was het nauwelijks te bevatten. Sonneveld was niet langzaam uit het publieke leven verdwenen. Hij was nog altijd aanwezig in hun huiskamers, op platen, in televisieprogramma's en in herinneringen aan theatervoorstellingen. Zijn stem voelde vertrouwd, alsof hij deel uitmaakte van de familie. De shock werd nog groter doordat juist op de dag van zijn overlijden het interview verscheen waarin hij hoopvol over de toekomst had gesproken. Lezers zagen woorden van een man die dacht dat hij nog tijd had, terwijl zij inmiddels wisten dat hij het plotseling was opgehouden. De tegenstelling tussen zijn optimisme en de werkelijkheid van zijn dood gaf het afscheid een bijna ondraaglijke tragiek. Voor Friso Wiegersma betekende het overlijden niet alleen het verlies van een beruimde artiest, maar vooral het verlies van zijn levenspartner. Hun relatie had zich jarenlang grotendeels buiten de openbaarheid afgespeeld. Wat voor Nederland een nationale tragedie was voor Wiegersma een diep persoonlijk verdriet. Hij verloor de man met wie hij zijn dagelijks leven, zijn creativiteit, zijn huis in Frankrijk en zijn toekomstplannen had gedeeld. Ook Hubert Janssen, familieleden, vrienden en collega's werden geconfronteerd met een leeftijd die niet eenvoudig kon worden opgevuld. Sonneveld was achter de schermen soms welig en moeilijk geweest, maar zijn aanwezigheid was groot. Hij kon een kamer domineren, ideeën tot leven brengen en mensen inspireren om verder te gaan dan zichzelf mogelijk achten. 3 dagen na zijn overlijden werd Wim Sonneveld begraven op de Rooms, katholieke begraafplaats Buitenveldert in Amsterdam. De publieke belangstelling was enorm. Mensen verzamelden zich langs de route bij de begraafplaats om afscheid te nemen. Sommigen hadden hem persoonlijk ontmoet, maar de meesten kenden hem alleen van radio, televisie en theater. Toch wilde het verlies voor hen oprecht en dichtbij. Dat was misschien zijn grootste artistieke kracht geweest. Sonneveld kon miljoenen mensen het gevoel geven dat hij rechtstreeks tot hen sprak. Wanneer hij zong over Amsterdamse grachten, een verdwenen dorp of een eenvoudige straatfiguur, leek hij persoonlijke herinneringen van zijn luisteraars te verwoorden. Zijn dood betekende daarom niet alleen het verlies van een entertainer. Het voelde als het verdwijnen van een deel van het vertrouwde Nederland. De tragiek lag ook in alles wat nooit meer zou plaatsvinden. Het programma met Frans chansons kwam niet. De rustig jaren in Roquefort Le Pins werden hem niet gegund. Kwamen geen nieuwe personages, geen laatste grote voorstelling en geen bewust afscheid van zijn publiek. Zijn carrière eindigde niet met een geplande buiging onder een regen van applaus, maar in een ziekenhuisbed, na een onverwachte tweede aanval. Toch verdween Wim Sonneveld niet werkelijk uit het Nederlandse culturele leven. Zijn liederen bleven op de radio klinken en werden door nieuwe artiesten uitgevoerd. Het dorp groeide uit tot een tijdloos lied over verandering en heimwee. Aan de Amsterdamse grachten bleef verbonden met de stad die hij zo warm wist bezingen. Zijn conferences en personages werden opnieuw uitgezonden en door jongere generaties ontdekt. Zijn invloed bleef ook zichtbaar in het Nederlandse cabaret.
Vanaf 1988 werd de Wim Sonneveld Prijs uitgereikt aan nieuw kleinkunsttalent. Daarmee werd zijn naam verbonden aan artiesten die, net als hij ooit, aan het begin van hun loopbaan stonden en droomden van een plaats op het podium. Meer dan 50 jaar na zijn dood bleef de aantrekkingskracht van Sonneveld bestaan. Zijn wereld lijkt op sommige momenten weer weg. Het Nederland van drie orgels, kleine dorpen, katholieke gezinnen en zorgvuldig verborgen privilevens. Maar de emoties in zijn werk zijn niet verouderd. Het verlangen om geliefd te worden, de angst voor verlies en het verdriet om een tijd die nooit terugkeert, blijven herkenbaar. Achteraf lijkt zijn beruimdste werk bijna een weerspiegeling van zijn eigen levensverhaal. Hij zong over plaatsen die verdwijnen, terwijl hij zelf verlangde naar geborgenheid. Hij liet mensen lachen, terwijl hij zijn eigen onzekerheden vaak verborgen hield. Hij bezong herinneringen, omdat hij wist hoe snel het heden in verleden kon veranderen. Wim Sonneveld leefde slechts 56 jaar, maar in die korte tijd bouwde hij een nalatenschap op die veel langer bleek te duren dan zijn eigen leven. Zijn hart, dat hem uiteindelijk fataal in de steek liet, had jarenlang een uitzonderlijk vermogen gehad om het hart van anderen te raken. Wanneer zijn stem vandaag opnieuw klinkt, horen we daarom niet alleen een groot artiest, we horen ook de kwetsbare jongen uit Utrecht, de perfectionist die nooit tevreden was en de man die voortdurend zocht naar liefde, vrijheid en rust. Zijn leven eindigde plotseling, zonder waarschuwing en zonder een laatste afscheid. Maar zolang zijn liederen worden beluisterd, valt het toch nooit volledig. Wim Sonneveld bleef voortleven in iedere glimlach die zijn humor oproept en in iedere traan die valt wanneer hij zingt over een wereld die voorgoed verdwenen is. En misschien is dat precies waarom het verhaal van Wim Sonneveld ons nog altijd zo diep raakt. Zijn leven was een voortdurende strijd tussen licht en schaduw, tussen applaus en stilte, tussen de man die iedereen kende en de kwetsbare persoon die slechts door enkele werkelijk werd gezien. Hij gaf Nederland humor, muziek en onvergetelijke herinneringen, maar droeg zelf een verdriet dat nooit helemaal verdween. Zijn plotselinge dood op 56-jarige leeftijd maakte een einde aan een uitzonderlijk leven, maar niet aan zijn betekenis. Zolang zijn liederen worden gezongen, zijn optredens worden teruggekeken en nieuwe generaties ontroerd raken door het dorp, blijft Wim Sonneveld aanwezig, niet alleen als een groot cabaretier, maar als een mens die zijn pigeon wist om te vormen tot schoonheid. Wat herinnert u zich het meest van Wim Sonneveld? Was het zijn warme stem? Zijn verfijnde humor of misschien een lied dat verbonden is met een bijzonder moment uit uw eigen leven? Deel uw herinnering met ons in de reacties. Uw verhaal helpt om zijn nalatenschap leven te houden. Vond u deze video interessant en ontroerend? Geef dan een duimpje omhoog en abonneer u op ons kanaal. Vergeet ook niet de meldingen in de schakelen, zodat u geen nieuwe verhalen mist over beroemde artiesten, hun verborgen verdriet, hun grootste successen en de gebeurtenissen die hun leven voorgoed veranderden. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.